نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اشترى يومه فهو مغبون أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وأمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي حبيب الله. Zeer respectabel hoog islamgeleerde heer Shasa, beste aanwezigen. Allereerst wil ik gelukkig nieuwjaar zeggen. Misschien hebben jullie opgemerkt, dat heb ik met veel aarzeling gezegd. Die aarzeling heeft met twee dingen te maken. Eén is dat ons jaar was bijna 3 weken eerder begonnen. 7 december was ons nieuwjaar. Dat was een van de redenen voor aarzeling. Maar oké, dat vieren wij ook eigenlijk. Dat vieren wij helemaal niet. Dit wordt overal. Zelf hebben jullie gisteravond gezien op tv. In de islamitische landen wordt ook uitbundig gevierd. En het tweede probleem is dat ik heb moeite met het nieuwe jaar. Een paar weken terug was mijn auto helemaal kapot door een ongeluk. Daarna heb ik een andere auto geregeld. Een paar mensen hebben mij gezegd, oh nee, Gariki Mubarak. Gefeliciteerd met nieuwe auto. En wat was de werkelijkheid? De oude auto was beter. Bouwjaar 2001 geloof ik. Een auto die ik nu heb, 1998. Een paar jaar ouder. Maar toch een paar mensen hebben gezegd, oh, Chishti-san, nee, Gariki Mubarak. Wat is nu een auto? Die echt nieuw is, 0 meter. Geen vlek. Geen dolk. Geen schade. Zo is ook iemand zegt, gelukkig nieuwjaar. Als 2011 of 1432. Dit jaar is 1432. En christelijke jaartelling 2011. Iemand zegt, gelukkig nieuwjaar. Ja, nieuwjaar betekent die beter dan oude is. En als het hetzelfde is, of misschien slechter, net als de kwestie van mijn auto, het is wel een andere auto, maar geen nieuwe auto. Het is wel jaarwisseling. Wat wij zeggen, gelukkig jaarwisseling, daarmee heb ik geen probleem, geen moeite. Maar gelukkig nieuwjaar of nieuwjaar,
कोई दाग ना हो उसमें, बिल्कुल साफ सुथरा, beter dan vorige jaar. En hoe is dat mogelijk? Klok kan je niet terugdraaien, maar in islam, als je vandaag met Allah subhanahu wa ta'ala een gesprek voert, eerst is, o Allah, ik heb heleboel domme dingen gedaan. Dat had ik niet moeten doen. Ik heb spijt ervan. En ik ga mijn best doen om die dingen te vermijden. Wij hebben net gehoord over nafs. De jonge geleerde heeft vertaald als ego. Heel goed. Ik ga dat vertalen als verleiding. Ik ga vertalen als mijn wensen. Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam zei: Jahidu ahwa'akum kama tujahiduna a'da'akum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أعداء جدك الذي بين جنبيك. De heilige profeet sallallahu ta'ala alaihi wasallam heeft gezegd: je vecht tegen jouw vijanden, maar vecht tegen jouw wensen. Die wensen zijn gevaarlijker dan welke vijand dan ook. Wij mogen onze wensen wel vervullen, maar welke en hoe? Dat is de vraag. Iemand heeft een wens om een mooie auto te hebben, geen probleem. Wij hebben gehoord over mooie meisjes, geen probleem. Maar hoe? Dat is de vraag. Net die manier. Volgens de islam. Gewoon, je kहा nafs ko marna. Doden van de ego. Doden van onze wensen betekent. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Jij hebt geen wens tegen de islam. Wat verboden is, dat wens je niet. Dat betekent, jij hebt jouw wensen, de verleidingen, de foute wensen nu vermoord. Met andere woorden kan je zeggen, jij hebt wensen, maar hoe ga je dat vervullen? Volgens de islam. Wat toegestaan is en op een manier wat toegestaan is. Dan heb je jouw nafs, wat wij hebben net gehoord, vermoord. Die onze wensen, die maken ons kapot. Wie maakt ons dief? Onze wensen. Waarom gaan wij sjoemelen? Door onze wensen. Waarom gaan wij vechten? Door onze wensen. Waarom gaan wij handelen in hash? Door onze wensen. Waarom gaan wij een heleboel domme dingen doen? Voor onze wensen te vervullen. En als wij weten, ik mag mijn wensen wel vervullen, maar volgens de islam. Op de manier wat islam toestaat. Gelukkig nieuwjaar. Als kunnen wij een nieuwe begin maken. Helemaal blanco. En dat is bij de islam heel makkelijk. Heel simpel. Nieuwe begin maken met ouders. Relatie verbeteren. Verzoening. Met broertjes en zusjes. Met neefjes en nichtjes. Met andere familieleden. Met vrienden, met kennissen, met de hele mensheid.
Als wij kunnen een nieuwe begin maken, ga ik zeggen, gelukkig nieuwjaar. De profeet, de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd: Man istawa yawmahu fa huwa maqbool. Man istawa yawmahu fa huwa maqbool. Ik ga vrij vertalen. Als de dag van vandaag is niet beter dan de dag van gisteren. Wij praten over een nieuwe jaar. De profeet praat over een nieuwe dag. Vandaag is de laatste kans voor mij. Ik moet dat benutten. Echt laatste kans. En als ik morgen leef, gelukkig heb ik een nieuwe kans gekregen. En de profeet sallallahu alaihi wasallam zegt: je hebt vanochtend een nieuwe kans gekregen. Als de dag van vandaag was niet beter dan de dag van gisteren, ga je verliezen. Ga je nooit jouw doel bereiken. Wij praten over jaar. Maar de profeet sallallahu alaihi wasallam praat over elke dag. Een nieuwe dag. Een nieuwe begin maken. Maar oké. Hier in Nederland horen wij ook voornemens. Ja, oh, ik ga niet mijn nagels. Wat zeggen, bijten of ontbijten? Bijten. Ontbijten, ja, dat is nasta. Of ik ga stoppen met roken. Of ik ga stoppen met die domme ding. Oké, mooi voornemens. Ja, dat moeten we ook doen. En heel simpel is, ik ben moslim. En wat betekent moslim? Ik ga doen wat ik mag van Allah en zijn Rasool. Ik ga stoppen wat ik niet mag van Allah en zijn Rasool. Niemand is perfect. Niemand kan perfect zijn. En niemand hoeft perfect te zijn. Maar wij moeten ons best doen naar de goede kant te gaan. Naar de betere kant te gaan. Muharram is de eerste maand. Wij hebben net gehoord van een paar jongens. Er zijn een heleboel gebeurtenissen in deze maand. Voor ons zijn twee dingen belangrijk. Eén, wat wij hebben gehoord over Sayyidina Imam Hussein. Kleinzoon. Zoon van zijn geliefde dochter. Sayyidina Fatima radiyallahu ta'ala anha. Sayyidina Imam Hussein. Wat was zijn filosofie? Beste jongens, ik ga heel simpel zeggen. Allah subhanahu wa ta'ala zegt: Bal tu'siruna al-hayat ad-dunya. Wal akhiratu khayrun wa abqa. Ik moet morgen 5 uur naar mijn werk. Ik hoef geen wekker. Ik hoef niet dat iemand gaat mij wakker maken. Ik ga het doen. Waarom? Werk. Geld. Voor dunya, voor materie, gaan wij heel wat doen. Zelfs hele domme dingen. Voor dit leven. Voor welzijn van dit leven. Bijvoorbeeld als ik zeg, van volgende maand, eerste zaterdag van februari, alle jongens die hier komen, krijgen een cadeaubon van 100 euro.